Det er tårligt så
die meest verbonden binnen via de livestream. Joet vieren we het heilige. De belangrijke kerk die in als bemoediging en bloed van de gemeente maar Siebe Talsma in Afrika. Joke Talsma die verbeeldt nog steeds in het ziekenhuis in Drachten. Ze moest de volgende week op een operatie beginnen. Annemarie Meijer is vorige week gevallen met een fiets en had er bij de bokken in gemutst. Ze wordt komende week geopereerd en voorlopig is ze bij haar dochter in de gast. Adresvrouwtjes is er achter in het chat. En omdat bekend is het, als de volgende week net hoe het berekend is dit sinds mij een week in aangehouden. Er is dan gesprekken van open doors. Nooit met James is dit de koffiekleer. Johan Mulder is een journalist. Lector is Akjeron. Voorganger is Tietje Hitman. De collecte, de eerste, dat is de avondmaalscollecte, die is bestemd voor de diaconie. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Dus inpasleer is Psalm 100, de versen 1, 2 en 4. En we zongen dit wat kind stingen. En dan wezen we over 7 het tekst. Wij maken ook bemoedig, omdat ons help is in de naam van Eeuwige, die het hemel en de erde maakt, die trouw bloot aan de eeuwigheid en net losliet het werk van zijn hand. Genade maar je bewijzen en vrede van Gods hart, van de Heer Jezus Christus en van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier maar op deze kinderen en maar verbonden ik via de livestream.
Simmertour, door gidsen, Achterm, Arem en Kimsen en die massen ik nog. Fijn dat we zij elke keer mooi elkaar vieren kunnen. En je hoort dat we het hele nachtmiddel vieren maken. De woorden van de Heer, de leer, de delen, wordt geen tafel. En zo lopen wij verbonden als lichaam van Christus in deze wereld. Aan het begin van deze dienst wordt we maar ook binnen. En ik ben van de week in mijn kleinste en dan had je een boek met 101 nieuwe gebeden. En dan kwam een gebedje, dat wil ik vanmorgen graag maar je bidden. Heer, iemand vroeg u eens, wie is mijn naaste? En toen vertelde u het verhaal van de barmhartige Samaritaan. Maar eerlijk gezegd vind ik het knap lastig. Moet ik zorgen voor iedere zwerver? En past dat eigenlijk wel bij goede ontwikkelingshulp? En bovendien ben ik ook wel bang dat een zwerver mij uiteindelijk besteelt. En dat een vluchteling mijn goedheid misbruikt. En dat ik verzeild raak in de complexe wereld van armoede. En waar ik de tijd vandaan moet halen, weet ik eigenlijk ook niet. Die oproep van u is zo eenvoudig nog niet. Heer, leer mij wat het betekent om barmhartig te zijn. Leer het ons als kerk. Help ons om samen als lichaam van u barmhartigheid te leren. Om elkaar zo last in te dragen en de lasten van een vreemde. Leer ons te zijn zoals u. Amen. En wij willen nog een liedje over die barmhartigheid van God. De Psalm 181, vers 1, 2, 3 en 4. O
de barmhartige Samaritaan, maar voor een bruiloftsmeal. En dat de mensen een hele plakje het ziet. Want dat Jezus samen ziet je het leegste plakje. En er komt nog meer bij, dat jij was. En dat verhaal past het, ja, in de hele waai van het evangelie. De waai in ons verhaal, dat wij altijd hinderlijkste willen, is van dat we rieker willen, meer hebben. Wat eer en waardering krijgen laten, het hele op ziet. En uiteindelijk eindigt dat bij heegemoed. Of misschien dus het gevoel dat we niks winnen, maar dat is eigenlijk een soort jernwoord van heegemoed. Maar dat we uzelf herinneren maken en zo heel mogelijk worden. Maar de waarheid van het evangelie is jernwoord. Wij hebben niks, maar God maakt ons zeker. En dit is de waarheid van het leegste plakje. En God roept dus heen op. En wil iedereen waaien. En dit is de waarheid van de nederigheid. Dat wij gewoon maar beide voeten op het beroemde mens maaien. En dat alles rond. En omheen gaat. En dus leert in allemaal. Dat wij leren hebben, maar dat God is alles helpt. Die waai, daar is de wereld naar. Verder tot de Bijbel nog worden we bidden om Gods geest. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel dat jou ons verbinden. Door jouw liefde, door jouw trouw. Dat wij nooit uit jouw hand vallen. En dat wij altijd weer bij jou komen maaien. Krijgt zo binnen. Maar je zielen hebben en houden en wat we net hebben. Net binnen. Dank u wel dat wij naar jouw wut van jacht en libben jaren maaien en dat ontvangen. Dank u wel dat wij breer en beter delen maaien. De liefde van Jezus die staat uiterst gebonden is om ons mooi te nemen in jouw koninkrijk. En wij bidden om jouw heilige geest dat wij dit ontvangen mogen. Mijn lichaam en geest. En dat wij daardoor sterker worden om te leven als bijen van jou. Als broers en zusters van het koor. Als meester in deze wereld. Heer, leer dus jouw barmhartigheid. In Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het Evangelie van Lucas, hoofdstuk 14, versen 7 tot en met 14. Toen hij op Sabbat naar het huis van een vooraanstaande farizeeër ging, waar hij voor een maaltijd was uitgenodigd, hielden ze hem in het oog. Hij vertelde de genodigden een gelijkenis, want hij had gezien hoe ze de ereplaatsen voor zichzelf kozen. Hij zei tegen hem: wanneer u door iemand wordt uitgenodigd voor een bruiloft, kies dan niet de ereplaats. Want misschien is er wel iemand uitgenodigd die voornamer is dan u. En dan moet uw gastheer tegen u zeggen: sta uw plaats aan de kant. Dan zult u beschaamd de minste plaats moeten innemen. Als u wordt uitgenodigd, kies dan de minste plaats, zodat uw gastheer tegen u zal zeggen: kom toch dichterbij. Dan wordt u eer betoond ten overstaan van iedereen die samen met u aan tafel aanligt. Want wie zichzelf verhoogt, zal verleden worden, en wie zichzelf vernedert, zal verhoogd worden.
of uw rijke buren, in de verwachting dat zij u op hun beurt zullen uitnodigen om iets terug te doen. Wanneer u mensen ontvangt, nodig dan armen, kreupelen, verlamden en blinden uit. Dan zult u gelukkig zijn. Zij kunnen voor u daardoor niets terug doen, maar u zult ervoor beloond worden bij de opstanding van de rechtvaardigen. Dus jongeren, we staan Job 174, vers 1, 3 en 4. Bij de voorbereiding van deze tekst van Dieke, hoe ik net gewoon ging om die verhaal en het beeld van Ten Apel en al die mensen die dat op het kwart is. En wat bedoelen wij dan? En als het verhaal was van een hotel en dan rijden we best opvangen we maken de protesten met je. En ik lees een verhaal op Facebook. En dat blode ik maar maaien. Maar dat laatste wil ik maar eens beginnen. Het is een verhaal wat er nog in Facebook en wat toch een dwars door deelt was. En toch wordt het dwars door
Lightyear, die zei, oh dat is een mooi verhaal. En dan kon ik je maar voorlezen en daar is bij Sissy. Het is ook een soort betekenis. Terwijl dit zei, ik kocht een vogelvoerhuisje en hing dat op mijn balkon. Ik vulde de hele tijd met vogelzaad. En binnen een week hadden we een heleboel vogels die onafgebroken gebruik maakten van al dat zaad. Maar toen begonnen de vogels te nestelen in alle holtes van het balkon, boven de tafel en naast een barbecue. En toen kwam de vogelpoep. Op het terras, op de stoelen, op de tafel, werkelijk overal. En toen werden de meeste vogels steeds brutaler. Ze maakten duikvluchten en probeerden mij te pikken. Zelfs al had ik ze net gevoed. En andere vogels waren onstuimig en heel luid. En ze zaten op het voerbakje en krijsten en schreeuwden tegen me. En telkens als het voerbakje bijna leeg was, dan eisten ze dat ik het bakje weer moest vullen. Nou, kijk, dan kon ik zelf niet meer op mijn balkon zitten. Dus nam ik het vogelbakje weg. En na een paar dagen waren de vogels verdwenen. Ik heb een rommel opgeruimd, haal alle nesten weg en heb alles schoongemaakt. Al snel was het balkon weer als vroeger, stil en rustig. Geen vogel kwam nog op voor zijn recht op gratis voer. Laten we dit eens anders bekijken. Onze regering geeft gratis onderdak, eten, medische zorg en onderwijs aan de vele vreemdelingen die ons land binnenkomen. Er kwamen illegalen met 10.000 tegelijk. En hierna gingen onze belastingen omhoog voor alles wat we illegaal geven. Kinderen lopen achter op school omdat de helft van de klas geen Nederlands spreekt. Vreemdelingen lopen met vlaggen door de straten en schreeuwen en eisen meer rechten en allerlei vrijheden. Het gedachtegoed van Pim Fortuyn was zijn tijd ver vooruit. Misschien is het tijd voor de overheid om de voerbakjes weg te nemen. Bent u het hiermee eens? Stuur dan dit bericht door. Zo niet, ga gewoon verder met het opruimen van de poep. Dat bericht niet eens ik heb. Ik dacht, wat is dit? Ik kan erbij stilstaan en ik kan er verjoerd proberen een paar dingen door te sissen, omdat ik zag die waai van het evangelie en die waai van uw vrouw. En ik denk, nee ja, ik ben ervan overtuigd dat dit een appel wordt op die waai van de vrouw. Van rijkdom en eeuwigheid. En dat Jezus een oorwaar is. En ik heb 3 dingen bedoeld met ik wat bij Sissel, omdat ik denk, ik van doet dit ergens een beroep op je nog. Van ja, al die moeilijkheden, maar die doen anders en wat dan ook. Dus die, stil en rustig begon, heel fijn, ja. Maar dat klopt net meestal. En ik wil daar 3 dingen bij zitten, waarom het net als mij net klopt. En ik heb het net om niet maar om het ziekje wat Jezus te zitten heeft. En het eerste is dat in dit verhaal op Facebook is de leidraad net de liefde, maar de leidraad is de innigst. Ik ben bang voor al die mensen die er aankomen. En dat is een vaag gevoel van eerst. En dat wordt voor je mooi. En de leefde wordt het voor, maar de eerst wordt voor. Mijn beeld, dat ik daar alleen op je balkon zie zitten en een heleboel vogels. Die het op mij verzoenen. Ik heb dus, om je te oriënteren, ik heb dus op de website van vluchtelingenwerk, hoe het ook is eigenlijk maar ziet. Vorig jaar binnen de ongeveer 24.000 vluchtelingen naar Nederland komen. En gemiddeld werden ongeveer 3/4 van de
hitze achter aan kind één straat toest. Stuk is jou 4 mensen in de straat. Dat hier. En dan stiert Jezus naast dus. En soms die mensen kennen het. En jij hebt die believenis, dan noem je net je een vreugde uit bij een deel. Met de kreupelen, de zieken, die je niks meer om je aan kent. Dat is het eerste. Dus dit we een beroep lang op is eerst of op de liefde die Jezus dus jouwt. Het tweede wat erin speelt is dat hoe dat begon is van mij. Ik wou dat niet doen. Maar de waai van het evangelie zei, wij hebben niks, maar God maakt dus rijk. En wij hebben niks zomaar, maar zolang er mensen zijn op aarde. God jouwt dus alles. Alles is van uw maalkoord. Dat is de beroep van uw bestaan, dat God dus alles jouwt. 24 jaar ongeveer, toen zei volgens mij de bisschop de Luik van Rotterdam. Die zei toen van meester, als wij net leren om onze rijkdom hier te verdelen, dan kan het net oorzaak dat op een met de eer bij meester bij de bis komen om te delen in onze rijkdom. En dat is heel goed. Dus het gaat net om dat dit van mij is en dat ik tegen een balkonhekje om je te zetten wat. Maar het gaat om dat wij beseffen dat alles is unisch door God en hoe denken we dat maar hoor. Maar onze broers en zusters, maar de meeste van de meesten. En van Jezus zei, dat is die broer, die zuster. Dus het eerste is het beroep op de leer in plaats van de eerste. Het tweede is, alles is van God en hij heeft reden dus om dat mooi nog te delen. En het derde, misschien is dat wel niet belangrijk, dat maakt natuurlijk, maar in deze believen is het gevoel dat er de meest netjes jongen als een mens. Liet steen zat Jezus vreemd dat wij in de oren hem zelf jongen. Maar de meeste kunnen maken dat voelpoep, dat fire. En dat is net wat het evangelie doet. Het evangelie leert dus om die naaste te zeggen aan de kant van de diep. Nou, dat wil ik delen met je horen. Want ik voel hoe sterk hierop in uw maatschappij is om het stek dicht te maken. Om uw balkon skien te geven en uw barbecue fire te stellen. Maar dat is net wat het evangelie leert. Het evangelie leert dus de tafel van delen. Dat alle mensen als broers en zusjes maar delen maar. En dat is best een hele klus, dat is net makkelijk. Maar we kennen het op ons eigen plak oefenen. En we kunnen kiezen van dingen zitten sorteren, van soort zusje, dat zakje. Van welke meesten in de regering kiezen wij. En wat zitten wij op strut en op het werk? Geven we dan het Facebook-verhaal achterhouden of geven we Jezus achterhouden? Dat we werkelijk in liefde elke manier moesten. Ik hoop en bid dat wij maar voor die waai van leer oefenen waai. Maar die even de problemen oplossen, ziekte en mogelijkheden. Maar dat we elkaar als mensen kennen. En de elkaar binnen als mensen. Als broers en zusters van de Heer. Amen.
Wij willen wel morgen voor de jongen beleden. Maar het lied, ik geloof in God de Vader. Zullen wij dat steren dan? Ik wil eigenlijk in oorstudium op de preek 2 dingen nemen. Dat doet niet. Je wilt maar te krijgen hebben. Het eerste is dat er een brief van de klassenkamp, de klassenvisser, maar een dringend beroep. En dan Beekman is groot namens de klasses. Hierbij doet het breekwoord de ramen van onze klassenvisser in navolging van de generale synode een dringend beroep op uw gemeente. De noodhulpopvang van asielaanvragers bij onder andere het aanmeldcentrum in Ter Apel is vastgelopen. Dagelijks krijgen we de moeilijke omstandigheden, het verdriet en de wanhoop van de vreemdelingen voor de poort onder ogen. Wij hopen dat uw gemeente nu wil helpen waar geen andere helper is.
En dan vrezen ze heel concreet om alle gemeenten binnen waar een boers of een plak is, waar mensen die al een statushouders of asielzoekers, dat we daar een plakje krijgen. En zo komt de vraag heel concreet bij u. En dominee Beekman die schreeuwt bij. Het breed programma van onze klas is hoopt van harte dat u in deze noodsituatie uw hulp en uw mogelijkheden beschikbaar wilt stellen. En hij had het lied jong om het zonen jongen te worden. Vele duizenden ontheemd, gevlucht uit eigen land, beducht voor tirannie, geweld, voor dood, voor moord en brand. Genade, Heer, hoor ons gebed. Zie deze wereld aan. Dat is hier wat mijn leven in het oren is. Het project van de klasse Friesland van Moldavië. Ik denk dat ik in Achtung Hitsen daar al bekend is. En deze folder die komt in aan. Kind het van dikke maar de driekwant bij. Moldavië lanceert Oekraïne onder het eerste land in Europa, wat toch een heel soort vluchtelingen opvangt. Projecten die gesteund werd van ouderen, van dingen, van een heel soort volwassenen, dan waren die mensen die binnen in het boeteland in Turk om geld te verschikken. Dus een enorm drankprobleem. En wij kunnen op zo'n manier heel concreet daar mensen helpen die daar nog bij vluchtelingen opvangen. En samen kunnen wij dus studenten bijdragen. En nou, voordat we naar de gest van de bedeling gaan, maar ja, een gemeentelid betekent niet van wie te verstoren is, het tweede dingen te leren. Na een korte tijd van afnemende gezondheid is onze bijzondere broer, zwager en oom Jan Kloosterman op goede, liefdevolle en vredige wijze overleden. Botte de rouwbrief zit in vers Psalm 23. Uw goedheid, uw liefde ervaar ik, mijn leven lang. In uw huis mag ik wonen tot in lengte vandaag. En op de brief stellen de namen van de broers en de zusters, Sietse, Anneke en Jacob, Evert, Gert en Sjoukje, Bea en Gert. De herdenkingsdienst wordt gehouden donderdag 1 september om 12:30 in de kerk Achten. Een half uur voor de dienst is een gelegenheid tot condoleren. Aansluitend is er na de dienst nog een informeel samen zijn in het dorpshuis de Sing. Daarna vindt de crematie in besloten kring plaats. De herdenkingsdienst zit te volgen via de livestream pkn-achterhitsen.nl. Wij willen nu stillezen om Jan Kloosterman te bedenken, vast in familie te bidden. En daarna zongen wij als gedachte, dus het Psalm 23. Dit is normaal voor het zingen. Oh,
bidden voor de mensen die ziek zijn, voor de mensen die het verdriet hebben. En dan weet ik, weet je, is er nog iets of iemand die je speciaal nemen wordt van morgen in het gebeden. Is dat mogelijk? Zullen we maar kort bidden. Heer is God, uit in de hemel. Hier bidden wij, jouw Bijbel. Dank we voor alle mooie en liefdevolle dingen die het Joodisch jaar net van de niertje maken. Dank we dat jou is van elkaar jou als gemeente, dat we elkaar steunen en leer gaan maken. En maar elkaar jouw wijs zitten in deze wereld. En jouw liefde delen. En Heer, wij brengen bij jou alles wat moeilijk is. Dat we verdriet van hebben, zwaar voor hebben, bang voor leven. Wij bidden Heer voor de mensen die ziek binnen. En je weet welke namen wij alweer mooi dragen. Dus het. Dus gemeenten, dus naasten, dus dwarten. En we bidden Heer om jouw kracht voor alle mensen. Jouw genezende kracht, jouw liefdevolle kracht. Wij bidden Heer voor alle mensen die verkeerd hebben. Omdat het naaste verstoord is. En wij bidden om jouw nabijheid, jouw troost en jouw jacht in het gemis. Wij bidden Heer voor alle mensen die het op een vlecht willen. En de mensen die boeten sliepen laten te raken. En de mensen die protesteren omdat er dingen strijden onder nijde wenners in het dwar komen zoeken. Dat ze de Heer hier willen. Wij bidden Heer om uw barmhartigheid te leren. En leer ons te zien dat wij maar jou de waai denken. Elkaar als mensen moesten. Wij bidden Heer voor onze gemeente. Wij danken je voor alles wat wij delen kunnen. En wij bidden om jouw wijsheid en liefde en kracht elk op ons bij. Heer, dat wij jouw evangelie, jouw boerdenijs bewaren en delen maken. In de stilte, Heer, willen wij zussen wat een oor net van uw zuster. En jij en jou. Wij bidden, Heer, jij en vergeef
wij dus gebeden in Jezus' naam. Amen. Dan is het nu tijd van de collecte. En daarna gaan we het nachtmaal vieren. Broeders en zusters, wij maken ook heel erg nacht wil vieren met tafelspit, kleren. Als een nieuwe tafel bent, dan komen we in de kring bij elkaar, de jagers zitten nog niet. En dan delen we het breed, dan wacht zo weer op het koor. En dat iedereen wat heeft, en iets van maandag en krekzak met beker. Dan ben je beker dus maar wie. En dan ben ik op die beker dus maar duur zal ik hier. Dat je niet hebt, kind, dan maak je een vleesje in. En dan wacht ze dus al weer op de koor. Zo mooi wij nou het hele nachtmaal vieren. Nog onder de tafel van de Heer. De tafel van leer, van delen, van het koninkrijk, van vrede, liefde en recht. Je bent al je uitgenodigd om daarin te delen. En we willen nou dus tafelbed bidden en God danken. U komt onze dank toe, Heer onze God. Overal en altijd. Door Jezus onze Heer. Want u hebt ons geschapen tot een leven van liefde en lofzang.
En toen wij u loslieten, hebt u ons vastgehouden. En ons teruggeroepen van uw doodlopende weg. U hebt ons vrijgemaakt uit de macht van donker en dood. En geeft ons uitzicht op een toekomst van licht, vrijheid, vrede, vreugde voor al uw geliefde mensen. Daarom, Heer onze God, scharen wij ons bij allen die u belijden als de God van hun leven. En wij zingen u toe ons lied van lof en dank. Heilig, heilig, heilig. Dat is jouw naam. Want zijn liefde is tot het uiterste gegaan. Hij is voor ons uitgegaan. Door de dood, door de duisternis. In de ruimte van het licht en het leven. Zo is hij goede herder geworden. Heiland. Redder van ons bestaan. Redder van onze wereld. Laat uw geest zijn woorden vervullen, nu wij doen wat hij ons opdroeg. In de nacht waarin de Heer Jezus werd overgeleverd, nam hij brood. Hij sprak het dankgebed uit en hij brak het brood. En hij zei, dit is mijn lichaam voor jullie. Doe dat om mij te gedenken. En zo nam hij na de maaltijd ook de beker. En hij zei, deze beker is het nieuwe verbond dat in mijn bloed gesloten wordt. Doe dat telkens wanneer jullie daaruit drinken, om mij te gedenken. En nu wij de maaltijd vieren, doen wij wat de Heer Jezus heeft gezegd. Wij gedenken Christus, onze Heer. Zijn dood verkondigen wij. Zijn opstanding belijden wij. En zijn toekomst verwachten wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. Laten wij bidden de Heilige Geest. Zend uw geest op ons neer. De geest die levend maakt. Leer ons om ons te laten leiden door de goede herder. En help ons om ook herder te zijn voor elkaar in deze wereld. Elkaar te behoeden met onze ogen gericht op uw komende koninkrijk. Met elkaar bidden wij de woorden die Jezus ons heeft gegeven.
dan zullen nou de diaken hier in de kring loogje. Nou zijn hier wij ook in de tafel van de hier, maar wij ook hoor, groentje als broer en zusters. Zaten hier, zien vreuren we broeder op de jong van het eerste, trok het dichte warm in de kamer. En hij zei, vrede, vrede, de vrede van Christus, die wezen wij op elkaar. Vrede van Christus. En dan willen wij maar ook een liedje jongen. Er staat hier in over het delen van het breed en de beker. Brood in gedeeld om het leven. Dat is misschien een ene voorspelling dat we de melodie bij het woord in de dag hebben.
Betink en Joost dat het lichaam van uw Heer Jezus Christus jong is, dan versluiende verzoening van al uw zonden, van alles wat brutsend is. De beker die zij drinken, die zij dankzeggend zegenen, is de nierskip maar het bloed van Christus. Neem en drink, betink en leeuw, dat het kostbaar bloed van uw Heer Jezus Christus vergeten is. Dan versluit de verzoening van alle zonden, van alles wat is armoed, van wat, van oordeel.
Zullen wij nog maar een woord, dank je. Heer is God, wij danken je voor de kracht en de blijdschap van deze gemeenschap, maar het lichaam en bloed van Christus. Van zijn aanwezigheid in ons en bij ons, elke nieuwe dag. Stuur ons nou uit in de wereld, maar de kracht van jouw Heilige Geest. Om te leven en te werken aan jouw lof en eer. In Jezus' naam. Amen. Wij willen ons dankdringen en eindelijk het jongen mogelijk van Jezus leven jongen.
verder te delen. Als we met je welkom bij koffie, achter in het zetten nog een kaart om je maaileving te betuigen van de familie Kloosterman, die kun je tekenen. En dan keren wij maar de zegen, maar de goede woorden van de Heer. Maar de Heer je zegen je en behoort je. Maar de Heer zijn antwoord hoe je jachtje met en genedig bent. Maar de Heer zijn antwoord naar je pakeren en je vrede aan.